alles pijs en vrij op het station Hilliaut, maar sneunten wie dat oors. 2 conducteurs waren mishandelen nadat een groep jongeren beboete worden zoen voor zwartrieden. De groep is nog net pakt, de conducteurs binnen bot oondien. Het gaat de omstandigheden wel goed met ze. Ze zijn beiden nog thuis. Ze zijn thuis, waren ze gewond? Ja, een van onze medewerkers is gewond geraakt en die is zaterdagavond ook behandeld in het ziekenhuis. Mocht daarna wel weer naar huis. En nogmaals, beide medewerkers zijn op dit moment thuis. De VVD-stedenfractie won naar aanleiding van deze mishandeling meer gearwerking tussen verschillende instanties. De vervoersbedrijven, de politie, het Openbaar Ministerie en ook provincie moeten met elkaar de strijd aan. Ja, ik weet wel, tussen Arriva en de politie is wel een soort van samenwerking. Hè. Het is wel dat gegevens over weer worden uitgewisseld. Maar het zal veel intensiever moeten. En ik denk ook dat de overheden hier een rol moeten gaan spelen. Want het geweld en veiligheid stopt niet alleen bij de deuren van de vervoerder, maar gaat veel verder. En openbare orde en veiligheid valt gewoon onder de taak van de provincie. Dus ook de provincie moet daar een stap gaan zetten. In de trein van Arriva is een camerasysteem, maar dat hier een technisch mankement. Dat is vervelend. Maar op het perron in Hilliaut hingen ook camera's. De beelden daarvan kunnen waarschijnlijk gebruikt worden om de groep jongeren op te sporen. Nou, de politie heeft voldoende middelen ter beschikking om deze daders hopelijk snel te kunnen pakken. Er zijn voldoende getuigen die zich hebben gemeld. De camerabeelden van het perron die zijn veiliggesteld en aan de politie overhandigd. Wij gaan ervan uit dat die daders snel gepakt worden, dus ze kunnen hun borst nat maken. Ze kunnen hun borst nat maken? Ja, zodat ze de verdiende straf krijgen dat ze dit hebben gedaan. Want je blijft met je handen van ons personeel af. Nevens de Vries wordt er al van alles dienen om de veiligheid van personeel en reizigers zo volle mogelijk te garanderen. Zij is de zoentkwad ook bike security en wordt er goed gewerken met de politie. Nevens de VVD moet ik de strafmaat van dit soort geweld besjongen worden. Dus wat ons betreft mag daar best wel een tandje bij. Wij vinden het echt onacceptabel dat mensen die zich gewoon daarvoor inspannen, die hun werk doen in een trein, worden geconfronteerd met geweld. De politie vraagt mensen die het meer witte of sjoen hebben, haar te melden.